Het is 4 voeren, het Frieske Nijs in het kwart. Goedemiddag. De Frieske PVV-fractievoorzitter Jelle Hiemstra is opstapt. Hij dacht dat omdat zijn oude standpunt omgaande holdoekjes en islamisering toch de PVV in Den Haag net op prijs stelt wordt, zo zei Hiemstra. Nou, het NRC-artikel van een paar weken naar om, dat ik het helder en duidelijk vertaald heb. Het is toch duidelijk signaal in Den Haag dat men er vreselijk veel moeite mee hier. Ja, wat voor signaal binnen dan? Hoe giet zoks? Nou ja, dan heb je een telefoongesprek en dan vreeg ze gewoon ophelderingen. Nou, ik wil ook zeggen, ja, daar kan ik net achter staan. Toch zien provinciale fractiegenoten en de landelijke PVV die er met verbustering reageert op het opstappen van Hiemstra. De man die het verskate keren de ruten van het advocatenkantoor Anker & Anker in Ljouwertien smiert, maar 2 jaar lang net in de buurt komen van dat kantoor en het wenplak van de advocaten. De 48-jarige Ljouwerter wil onjeft het wandje in verskate criminele organisaties om jou te winnen. En ik zei dat te weten wat Marianne Vaatstra in 1999 vermoedde het. Ik de broeren Ankers zoen dat weten, maar horen nevens hem alles tjin, omdat de advocaten banden hebben met criminelen. Om aandacht te krijgen smiet er om de ruten in. De rechter leidt de man een celstraf op van 72 dagen. Die kan langer zien voorarrest en ik krijg er een locageverbod. Hij mag 2 jaar lang net in een straal van 100 meter komen van het kantoor en het wenplak van de Ankers. Die hield die wietere simmers binnen Gutte zwaar voor de ikkerbouwsector. Landbouwmachines zak je voort in de groen en daarom is het dreig om de jippels in de bieten van het land te krijgen. En dat kost het omzet. Bouwboeren en ik leerbedrijven moeten daarom haar trekkers en combines aanpassen. Bijgelijks toch rupsbanden onder de machines te pleetsen. Leerbedrijf De Graaf van Wierum docht daar zo'n simmer een proef mee. Heel wat zoen te zijn, maar dit komt net klaar. En toen hebben we toch via en ook een beetje via het internet rupsen opscharrelen. En die hebben we dus gekocht. We gaan nu hebben we aan de gang geweest om te testen. En dat ging heel knap, moest een hele peerlijtje dingetjes verhoren. En tot nu gaat het heel goed. Het gaat wel om een investering van in de duizenden euro's per landbouwmachine. De Graaf is daarom ook nog maar een van de peerleenbedrijven die het gebruik maakt van rupsbanden. Er binnen nieuwe problemen bij het grote stoomtrein-project in Zuidwest-Friesland. De bouw van het nieuwe gebouw voor de stoomtrein in Snit slaat stil, want bouwbedrijf Friso zijn geld krijgt. Het bedrijf het stekkendel zetten om het bouwplak Hielendal uit te sluiten. Daarop zitten plakkaten om aan te jan dat het bedrijf retentierecht toepast. En dat betekent dat alles vasthouden wordt en betellen wordt. Hoe voluit Friso nog hem had, dat willen de belutste partijen net zeggen. De dwarpsbelangen van Wienam en Pines binnen uit het toerist stapt waarbij het de skeerbesjoen wordt van de zoutwinning in Noordwest-Friesland. De dwarpsbelangen vielen haar net serieus noemen, omdat het dwarpen achter in de rie gestaan bij het takkennen van een skeervergoeding. Boven dat heeft de minister toch weer een vergunning joen voor zoutwinning bij Tjemerum, zo zei ze. Nim minder als oud-boomscoach Guus Hiddink wordt als ambassadeur van Friesland inzetten. Maar als doel het grote sportevenement World Sport for All Games in 2016 naar uw provincie te helling. Het internationale sportevenement biedt zo'n 1992 een podium om traditionele streeksporten voor duizenden sporters uit de hele wereld. Zij hier een delegatie van 4 leppers uit Friesland en Noord-Holland in 2008 nog een soort succes doet het evenement in Korea houden waard. Friesland wil de World Sports for All Games in 2016 uit provincie helden. Oud-bondscoach Guus Hiddink zal nu als Friese ambassadeur zijn internationale sportcontacten aanspreken om dat te realiseren. Ik zit alleen maar wel voorstellingen te maken hoe Koreanen of Indonesiërs in Friesland over die sloten gaan komen in die stokken. Dat lijkt me fantastisch. En hoe Friese de kung fu-stijl fighting zouden kunnen doen. Dat lijkt me wel leuk allemaal, die combinaties. Maar ik weet niet of als ik van invloed kan zijn, wil ik graag helpen, ja. Het waren er nog. Joen en vannacht neemt de bewolking daar, maar het bloed vol droeg, voor een gratis size. Morgen een soort bewolking, wat ruimwetter en een temperatuur van 12 graden. Er stiet een matige en krachtige zuidestenwind dan. En dat zag weer deze kwartierjoet, dadelijk hier en de sport in Boppenslag. En ik meld me maar meer Fries Nijs om 6 uur.